Democraten, het is gelukt. We zijn erin geslaagd de kiezers te laten zien wie we zijn en waar we voor staan. D66, de grote tweede winnaar van deze tweede Kamerverkiezingen. Hoe blijft het binnen jou met dit resultaat? Nou, het zou natuurlijk heel gek zijn als je op dit moment niet heel erg blij bent. Want ja, we hebben nog nooit zoveel zetels gehaald. En ja, dat geeft gewoon een heleboel goede energie. Hè? Ik had wel verwacht dat we het goed zouden doen. Maar dit was wel heel onverwacht eigenlijk. Ja, want hoe bijzonder is dit voor de politieke partij? Ja, we komen natuurlijk van heel ver weg en 4 jaar geleden hadden wij al een goede score. En nu was het eigenlijk tot het laatst best wel heel spannend. En de laatste week is eigenlijk denk ik wel beslissend geweest. En D66 nou het kabinet maar in? Nou, ik denk dat wel. Dat is wel onze doelstelling natuurlijk. Hè? Maar dat snapt iedereen. Je zit gewoon wat meer aan de knoppen als je in zo'n onderhandeling gaat. En je hebt een goede positie. Dus het is vooral fijn, niet zozeer dat we er dan in zitten, maar dat we dan ook invloed uit kunnen oefenen op die punten die wij belangrijk vinden. Ja, een historische oefening, dat wil er echt wel zijn. Josijn krijgt, ja, ik had het eigenlijk net verwacht. Waarom net? Nou, verwacht, wij zijn natuurlijk heel positief, maar ja, het zag er gewoon heel grillig uit. En dan is het maar net, wat kom je nog tegen in de week ervoor. Maar als je een goed coherent verhaal hebt, dan zie je ook dat op een gegeven moment wel beklijft. Als we dan inzoomen op de provincie Friesland, ja, is D66 net een hele grote speler. Ja, dan is er nog wel werk in de winkel, of net? Ja, nou, volgend jaar hebben we natuurlijk weer gemeenteraadsverkiezingen. Nou, als je nou naar de stemmen van D60 kijkt in het Utrechtse deel, dan staan we nu op de 3e plek. Nou, daar hebben wij nog nooit gestaan. Dus je ziet wel dat ook in Friesland er nu meer achterban is. Maar dat is geen garantie dat ze ook op D66 stemmen in de gemeenteraad. Dus daar willen we gewoon een goed plan van maken voor de burgers. Maar eerst nog even genieten van dit bijzondere resultaat. Ja, genieten is sowieso belangrijk in het leven. Hè? Maar hier mogen we best even een taartje op kopen vandaag, vind ik eigenlijk.